Ja, de vele gezichten die zal best wel herkend gaan worden. Natuurlijk de Koninklijke Harmonie in 's-Hertogenbosch heeft natuurlijk veel trouwe leden. En dat wordt wel één groot herkenbaar feest, verwacht ik. Foto 16.3, daar gaan we nu naartoe. Die is gemaakt op de parade in het casino. Toen heette het nog zo, vandaag Theater aan de Parade. En het is gemaakt tijdens het kinderbal met carnaval. Kijk even mee naar de foto, want daar zijn heel veel kinderen op te zien op deze foto. De foto is gemaakt op 7 februari 1964. In het casino toen, vandaag Theater aan de Parade, werden deze foto gemaakt. Je ziet heel veel kinderen daar op die foto staan. Dus probeer een beetje aan te wijzen waar ze precies zitten. Want het is natuurlijk één grote kriskras aan personen. Kijk nog even mee naar de foto. Foto 16.4. Wat een prachtige foto. Dit is echt zo'n foto die je zo graag zou willen hebben aan je muur. Ook al ken je het persoontje dat voorop staat niet. De boerenmouw, op de achterkant de Sint-Jan in de steigers. Dit is een hele mooie, unieke foto. Foto 16.4. In de boerenmouw, gezien in de richting van de Hintermestraat. Ja, op de achtergrond de koepel van de Sint-Jan. Een foto die gemaakt is in 1964. We zien daar een Volkswagen kevertje. Er staat daar een kind op. Moeilijk te zien of het een jongen of een meisje is. Ik zou zeggen, het lijkt op een meisje, maar misschien word ik daar straks op afgerekend. Ik weet het niet zeker. Kijk even rustig mee. Wie kan daar meer vertellen over deze persoon? Wie is dit kind dat in beeld staat? Van 16.4 gaan we over naar 16.5. Een foto gemaakt. We zien dan een raampje kapot. Het is Orte 148, dat is het juiste adres. Het is de viering van het 50-jarig bestaan. En kijk alvast naar die foto, hè, want daar staan een hoop mensen op. Het is de viering van het 50-jarig bestaan van de hengelsportvereniging De Grote Karper. Een serenade door de Ortense Harmonie bij P. van de Ven. Enig nog in leven zijnde oprichter van de vereniging. Ik weet niet of dat vandaag nog steeds zo is. Geheel rechts zien we de voorzitter Nico Schuurmans. En er staan natuurlijk nog veel meer mensen op deze foto die je waarschijnlijk wel zult herkennen. Wij willen graag weten wie er op die foto staan. Dus maak daar eventjes een notitie van. Het is foto 16.5, genomen op 13 juni 1964. Orte 148. De Ordensharmonie bij P. van de Ven van de vereniging, hengelsportvereniging De Grote Karper. Iets minder informatie heb ik over de volgende foto. Dat is foto 16.6. Het is een foto die ook gemaakt is in de wijk Orten. Vroeger het dorpje dat later bij Den Bosch is gekomen. Het is een klassenfoto van schoolverlaters. Natuurlijk heeft dat te maken met de school op Orten. En ook weer het jaartal 1964, want we leven vandaag 1964. Foto 16.6. Kijk even goed mee naar deze foto. Wie staan er op die foto? Het zijn de schoolverlaters, waarschijnlijk van de basisschool. En dat zijn dus allemaal brugpiepertjes die gaan straks naar het voortgezet onderwijs. Wie staan er op deze foto? Ook weer een foto met veel personen. Dus zorg ervoor dat je langzaam even de gezichten in je op laat komen. En mocht het zijn dat je deze uitzending te snel vindt gaan, om het uur wordt hij herhaald. En vanaf morgen staat hij op tv73.tv. Uitzending gemist. De foto met op de achtergrond bijna nieuwbouwwoningen in die foto 16.6. De klassenfoto van schoolverlaters in Orten.
30 april. Het is bijna zover. Straks geen koningin meer, maar een koning. Een koning. Foto 16.7. Het was dan toch nog wel Koninginnedag in 1964. En dan hadden we het over koningin Juliana. Kinderen met versierde steps, fietsen en bolderwagens in de Jacob van Maarlandstraat op Zuid. Met Koninginnedag, 30 april 1964 in Den Bosch. Kijk even goed mee naar deze kinderen. Want dat is natuurlijk wel herkenbaar wat we hier zien, deze kinderen. Met die steppen en de optocht omdat de koningin jarig was. Later besloot Beatrix 30 april aan te houden als eerbetoon aan haar moeder, koningin Juliana, die later natuurlijk ook weer prinses werd. Toch even wennen straks dat vanaf 30 april koningin Beatrix weer prinses Beatrix gaat worden. Aangekomen bij foto 16.8. Het is een statiefoto van carnavalsvereniging De Paphulle. Ik heb er nog nooit van gehoord, om heel eerlijk te zijn. Tekst op het bord boven het vaandel. Het is een beetje moeilijk te lezen, maar er staat Nordenoptocht receptie. Hartstikke gezellig. 10 februari 1964. Burgers, boetjes en butenlu. Daar staan ze, de mensen op die foto. Boeren. Op de foto. Ja, we willen gewoon graag weten, wie zijn dat? Wie staat er op die foto die gemaakt is in 64 op 10 februari 1964? De carnavalsvereniging De Paphulle. En dan foto 16.9, de ene laatste foto. Heb jij thuis ook foto's of filmpjes en je wilt per se weten wie erop staan? Je weet het niet. Laat het ons dan weten. Wij zetten de speurtocht voor jou voort. Wij gaan kijken terug in de tijd, terug naar vroeger, zoals het vroeger was, wie er op die foto staan. Heb jij binnenkort een reunie te vieren of ben je van plan een reunie te organiseren? Wil je terug in de tijd en wil je graag je sportvereniging, je oude sportvrienden, je oude schoolvrienden, je oude collega's, misschien wel je complete familie bij elkaar roepen? Het maakt niet uit, laat het ons weten. En ben je iemand uit het oog verloren, ben je heel dringend op zoek naar iemand die je niet kunt vinden, probeer het dan via dit programma. Probeer het via zoals het vroeger was. En het maakt niet uit of die persoon waarschijnlijk in Canada woont, of in Vlijmen, of in Vught, of in Amsterdam. Wij proberen, het is geen belofte, die persoon voor je te vinden. Daar zetten we ons voor in. 16.9, ook zo'n mooie foto. Ja, die huisjes die herken ik nog wel. Deuteren in Den Bosch. De huisjes in de Baksveldstraat, die liggen inmiddels plat. De beroemde klok van Deuteren op het pleintje op de hoek met de Baksveldstraat. Het zijn de KAJ, de katholieke arbeidersjeugd, die we hier zien. Ze vertrekken naar een uitstapje in München. De foto die is gemaakt door de heer Van Gulik. Die staat ook op de foto bij de bus in de witte polo en het witte hemd. Daar staat hij dus. Er staan nog meer mensen op die foto, dus we willen graag weten wie er nog meer op deze foto staan. Mooi beeldje. Nou, die klok is natuurlijk super herkenbaar. Op de voorgrond en op de achtergrond. Bekende mensen, probeer ze zo goed mogelijk aan te geven in je omschrijving als je ons een mailtje stuurt naar 0@tv73.tv. Laatste foto van vandaag, dat is 16.10. Het is vanuit het kerkdorp Engelen, daar is die gemaakt. Kinderen tijdens de kermis in Engelen, ook natuurlijk weer in 1964. Want dit is het jaartal dat we aan het zoeken zijn. Volgende week ook weer een jaartal. We gaan tegenwoordig met ons programma op een jaartal zitten. Dit is 1964. Kinderen in Engelen op de kermis. Wie zijn deze kinderen? En waar is deze foto gemaakt? Herken je dat huisje
op de achtergrond. Laat dat dan ook even aan ons weten. Kijk even mee naar de foto. Bedankt voor het kijken. Dit was weer een aflevering vol met foto's, vol met smoelikes, vol met informatie die we graag zouden willen weten. Heb jij ook iets dat je wil weten? Wie staat er op de foto die je hebt gevonden? Wil je praten over de tijd die voor jou het mooiste was, waar je werkte? Wil je praten over je oude werk? Wil je praten over de oude wijk waar je vroeger woonde? Laat het me weten. Ik kom graag langs. Kopje koffie erbij, camera erbij en een heerlijk ongedwongen gesprek in zoals het vroeger was. Bedankt voor het kijken. Volgende week aflevering 17. Vergeet niet te noteren de foto's 16.1 tot en met 16.10. Tot de volgende week. Tot vroeger. Houdoe. Onze tijd is nog lang.